We gaan naar het plaatsje Montfort. Daar komt een theatervoorstelling over Reinoud de Strijdvaardige. 700 jaar geleden is hij overleden. Er zijn vele verhalen over hem verteld. En die zijn nogal eens anders dan de een wordt verteld of de ander. Nou, we gaan nu echt kennis maken met de mensen die er iets meer van weten. Welkom, heren. Dank je. Ja. Dank je wel. Hoe is het tot stand gekomen? Ja, ik ben in Montfort betrokken bij het kasteel en de plaatselijke geschiedenis. En op een gegeven moment weet je gewoon dat die graaf, dat is wel de bijzonderheid, in 1326 in de kerker op kasteel Montfort overleden is. Nou, op een gegeven moment gaat het richting 2026 en dan denk ik, dit is 700 jaar. En ga je ook ontdekken, ook door wat recente studies en dergelijke, dat daar wel een verhaal in die man zit. En dat verhaal eigenlijk nog nooit echt volledig vertelde. Ik pretendeer ook niet dat we dat nu doen, hè, maar dat die man wel wat extra aandacht kan gebruiken. En zo is het balletje gaan rollen. Dus jij bent de schrijver van de voorstelling die 11 en 12 september dan te zien is. Ja. Wat was aanvankelijk het beeld wat tot voor kort in de geschiedenis bestond van deze Reinoud die nu de strijdvaardige wordt genoemd? Ja, de titel is heel bewust gekozen, hè, Ja. want tot voor kort werd hij eigenlijk een beetje weggezet als de gekke graaf van Gelre. Dat hij afweek van de norm. En, In wat voor opzicht? Nou, hij heeft wel een paar keerpunten in zijn leven gehad. En op enig moment heeft hij eigenlijk, dat is in ieder geval ook de insteek voor het verhaal, gebroken met de gangbare politiek van meer. En dan zie je dus meteen dat in zijn directe omgeving, en vooral ook zijn zoon en zijn vrouw, in paniek raken. Want ja, alles wat allemaal opgebouwd is. En het was ook de tijd dat de Franciscanen opkwamen, de minderbroeders. Hij heeft de minderbroeders naar Roermond gebracht. En die waren al veel meer bezig met de mensen die het slechter hadden. Hij was bezig met allerlei politieke verwikkelingen. Ik vat het even heel kort samen, maar op een gegeven moment was er een veldslag. En daar kreeg je pit op de neus. Precies. En toen ging je de wereld anders bekijken. Precies. Hij is een graafschap kwijtgeraakt. Hij is in Parijs geweest. En daar is hij dus met op dat moment heersende religieuze opvattingen in aanraking gekomen. Theoloog uit die tijd. Precies. En het was ook de tijd dat het heel erg ging over dat Christus toch echt terug zou komen naar aarde. Dus daar ging hij een aantal landingsplekken voor maken. Een aantal steden ging hij Insula Dei noemen, dus de eilanden van God. In Roermond was Insula Dei, in het Nederlands is het de Godsweert. De Godsweerder Singel komt er nog vandaan. Eigenlijk was hij eigenlijk een soort landingsplek voor als Christus dan toch op aarde terugkomt. Nou, waarom niet in Gelre? En dat kwam ook door die Franciscanen die in die tijd er ook heel erg in geloofden dat de tijd daar was, de eindtijd zoals die dan gezien werd binnen het katholicisme. Ja. En dan zie je dus allerlei zaken die, als je het vanuit dat religieus perspectief gaat bekijken, die in één keer dan op zijn plek vallen. Hij heeft bijvoorbeeld zo'n beetje alle stadsrechten binnen Gelre, de grote steden, Roermond, een uitzondering, maar Montfort, Nieuwstad, Kessel, de kleinere stadjes. Allemaal in 1312 nieuwe stadsrechten gekregen. En dat is eigenlijk nooit vanuit een soort religieuze optiek naar gekeken. Maar er stond bijvoorbeeld in, als je op hoger beroep wil gaan, bijvoorbeeld juridisch, dan moet je naar Insula Dei. Dus niet naar Roermond, Insula Dei. Maar 1312 was het 42e jaar van zijn bewind. Dat is 6 keer 7. 7 is al dat volmaakte getal. De religieuze waarde. Ja, 6 keer 7 is al bijna... Ja. Dat is het kwadraat hoog. van dus er zitten in één keer als je vanuit die andere bril gaat kijken, je denkt van zo gek was hij nog niet. Nee. Hoe is hij dan in die kerker terechtgekomen? Ja, zijn zoon heeft op enig moment ingegrepen. Die heeft gewoon gezegd van Die was dit het er gaat niet mee fout. eens. Ja, de erfenis zal ik maar zeggen, die wordt door papa. Verkwanst. Maar er was aan alle kanten waren ze bezig. Hè? Dus om gebieden te veroveren, om burcht in te nemen, te kopen. Slim trouwen. Onder dingen, slim introuwen, om relaties, netwerken, oorlogen. Precies. Gekonkel, gedoe. Het was een ontzettend ingewikkelde wereld waar hij in zat. Ja. Maar op een gegeven moment liep het toch voor hem van de rails. Of zeg je van, hij heeft een andere keuze gemaakt. Dat proef ik een beetje in jouw verhaal. Nou, maar we willen dat in ieder geval in die verhaallijn. Hè, je verliest je aspiraties om hertog van Limburg te worden. Want, maar zegt eigenlijk, het doet er niet meer toe. Want het Nederlands koninkrijk komt eraan. Dan verlies je je eigen graafschap nog een keer. Hè, en dan wordt dat in zijn Parijse tijd wordt dat in een ander perspectief geplaatst. En daar waar anderen met het meer hier bezig waren, was hij eigenlijk wel een politiek aan het bedrijven om het klaar te maken voor wat hierna komt. Dat is een beetje het verhaal. En wat kunnen we verwachten met het theaterstuk? De dirigent zit naast je. We hebben in ieder geval gekozen om qua muzikale omlijsting heel dicht bij het gevoel van Reinoud te komen, qua emotie. Eigenlijk in elke theater- of operavoorstelling komt wel liefde, strijd, innerlijke strijd.
eenzaamheid aan bod. En ja, we hebben gekeken hoe kunnen we met bekend repertoire van Mozart, Verdi, Puccini, hoe kunnen we bekendere aria's die eigenlijk qua emotie hetzelfde vertellen in een andere context, hoe kunnen we die verplaatsen naar Reinoud? En zo hebben we eigenlijk wat bewuste keuzes gemaakt, zodat mensen in het publiek ook dingen herkennen natuurlijk. En zo hebben we dus de link gemaakt tussen bestaand repertoire naar dit verhaal eigenlijk. Ja. En daarbij ook nog echt specifiek fanfare repertoire, dus wat los staat van opera repertoire, maar wat wel helemaal past in dat toch middeleeuwse sfeertje, strijdvaardige sfeertje. Dus als ik het samenvat, dat verhaal, wat natuurlijk ook geënt is en draait om Montfort eigenlijk, daar worden ook de verenigingen bij betrokken om dat verhaal met een nieuwe blik opnieuw op diezelfde plek de wereld in te zetten eigenlijk. Ja. Mooi. Er zijn ook een aantal grote artiesten voor gevonden die dat ondersteunen. Precies, het is een co-productie eigenlijk tussen de fanfare en Opera Compact. Opera Compact Maastricht, die als een soort missie hebben om opera compact, maar ook voor een breder publiek toegankelijk te maken. De voorstelling, je kunt nog wat meer over de kwaliteit van de zangers, maar Fenna Ogriensek als sopraan en Vincent Kusters als... Bekende sopraan, zeker in Limburg. Ja. En dat zeg ik dan ook, als je dan ook zo'n repetitie bij de fanfare meemaakt, waar dan ook gewoon plaatselijke amateurmuzikanten en fanfare en opera staan toch best wel ver uit elkaar. Hè? Dat is toch meestal heel andere begeleiding bij opera's. Dat ook wel ook een mooie spanning en een mooie dynamiek oplevert. Ook die crossover van amateurmuzikanten en echt professionals. Absoluut. En Opera Compact is daar ook helemaal niet schuw van om met amateurgezelschappen het juist bereikbaarder te maken voor de toeschouwer, maar ook voor de rijke muzikale omgeving die hier in Limburg Muzikanten hebben vaak al een heel snelle verbinding met elkaar, toch? Dat sowieso. Ja. En nu zijn dit zijn wel twee hele verschillende takken van sport. Ja. Hoe doe je dat? Voor mij als dirigent is dat een hele mooie uitdaging geweest om... Ik kom zelf in de klassiekere wereld. Ben wat later ingestapt in de blaatswereld. Oké. En dan snap ik de keuze voor jou wel. Precies. Ja. Je bent die verbinder. Precies. En ik heb heel bewust nagedacht van... hoe ga ik dit nou vertalen naar mensen die op een vrije vrijdagavond... voornamelijk voor de gezelligheid bij de fanfare in Montfort komen blazen. Maar dat is natuurlijk een uitdaging. Hè? Je hebt een heel ingewikkeld verhaal, ook nog met een religieuze tint. En dat is al heel ingewikkeld. En dan nog muziek die mensen misschien niet elke dag, waar ze niet elke dag naar luisteren. Waar ze misschien niet elke dag naar luisteren, die ze misschien wel ooit gehoord hebben. Maar om het zelf dus te spelen, het begeleiden van zangers, is iets totaal anders. En hoe gaat dat nu? Want de repetities zijn natuurlijk al in volle gang. Nou, wij zijn gestart in het voorjaar, dus wij hebben in ieder geval een aantal maanden repetitietijd erop zitten. We hebben ook al samengewerkt met de twee zangers. We hebben nu 3 weken even een kleine pauze genomen, dus nu zijn het nog 4 weken goed doorpakken naar het eindresultaat. En hoe zijn de reacties van de muzikanten en de opera's? Het is onwennig de eerste keer en begeleiden, het komt vaak voort uit een relatief simpele partij. Mensen hebben het overzicht niet. Ik als dirigent heb natuurlijk het overzicht. En een begeleiding is relatief eenvoudig te spelen. Alleen om het precies te maken en echt als begeleiding naar de zang toe, dat maakt het moeilijk. De kleine nuances, de kleine afrasering, het is niet alleen het textuele verhaal, maar ook het muzikale verhaal. Hoe neem je die mensen daarin mee om dat te laten aan? Want dat moet natuurlijk allemaal in elkaar vallen eigenlijk. Precies, dus we hebben er ook voor gekozen om de regisseur vrij vroeg in het proces uit te nodigen om een soort totaalbeeld te schetsen van wat er allemaal gaat gebeuren. Want je moet je voorstellen, Ilse op de Bugel komt vrijdagavond op de Bugel en opeens is er een hele operavoorstelling omheen. Ja. Dus eigenlijk onze beide rollen en ook de rol van de regisseur Siebrand van der Werf hebben vanaf begin af aan een soort overview willen creëren voor de mensen wat het eindproduct gaat zijn. En ik merk nu naar die zomer toe, dat het steeds duidelijker wordt. Ook naar die eerste repetitie met die zangers. En dat, hoe dichterbij je komt, hoe echter het wordt. Ja, want als fanfare speel je normaal stukken, maar nu doe je een begeleiding van een theaterstuk. En dat is gewoon heel anders. Precies. Ja. En nu hebben wij en. Dus we zijn ook op een aantal momenten waarop de fanfare echt alleen op de voorgrond is, zonder zang. Ja.
Dus je hebt ook echt een connectie tussen die twee verschillende werelden van muziek. Dus dat is denk ik wel echt een hele grote meerwaarde van die voorstelling. En wat daar ook bij helpt is dat in 2022 Opera Compact al eerder een operaproductie met Kasteel Montfort als decor heeft gedaan. Dat was een bestaande opera, de Freischütz. Maar dat levert gewoon op dat mensen er al een keer geweest zijn. Hè? Of daar is beeldmateriaal van. Dus dat je kunt je het al voorstellen hoe het gaat worden. Hè? Ja. Dus in die zin is het wel spannend. Hè? En ik denk dat het ook gewoon... maar dit is wel een vereniging die ook wel in zijn DNA zit. Om af en toe eens uit de comfortzone te stappen. En eens een keer wat anders te proberen. Zeker. Wie niet? Wie wil dat niet? Ja. En het leuke is ook dat jullie niet alleen de fanfare, maar ook op een andere manier de gemeenschap erbij betrekken. Ja. Nou, dus niet alleen de fanfare, bijvoorbeeld bij de opening. Ja, daar hebben we gewoon 8 tamboers nodig. Nou, er is er nog een plaatselijk fluit- en tamboerkorps. Ja. Nou, die steken hun vinger op en zeggen, die willen wij wel leveren. Ja. Maar we hebben ook nog een heleboel fluitisten, die willen ook wel meedoen. En we snappen dat we niet fluiten, maar kunnen wij niet als figurant meedoen bij de belegering of bij de begrafenisstoet of iets dergelijks. En dus je ziet dat er wel een bredere betrokkenheid is. Mooi. Ja. Mooi om te zien. Ja. Wanneer vindt het plaats? Waar vindt het precies plaats? Nou, we gaan even uit van goed weer. En dan is het op vrijdagavond en zaterdagavond 11 en 12 september. Bij Kasteel Montfort. Het publiek zit dus op het buitenterrein. Het terluut aan de Noordmuur is het grote podium. Ook op de muren wordt gespeeld, op de torens. Prachtige lichtinstallaties. Dus we gaan ook heel veel met sfeer werken. Als je om 8:30 begin september, dan is het al vrij snel donker. Ja. Dus kun je heel veel met sfeer doen. We hebben zelfs de mogelijkheid erbij dat als je zegt, nou, als ik dan er toch naartoe ga, dat je zelfs nog om 7 uur in de kasteeltuin met een walking dinner kan aanschuiven. Dus wat dat betreft een mooi totaalarrangement. Waar kan men kaarten krijgen? De website www.kasteelmontfort.nl en van daaruit zie je Reinoud staan en dan kom je van vanzelf. Okay. Heel fijn dat jullie wilden aanschuiven om hierover te komen vertellen. Mm-hmm. Het klinkt als een super interessante meneer en een super interessante voorstelling die met een half dorp gemaakt wordt. Dus prachtig. Dank jullie wel. Nou. Heel veel succes en heel veel plezier. Dank je wel. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Euro PC Roermond.